wel een typisch Limburgs pleetje dit. Ik ben natuurlijk een echte Limburger, tenminste dat denk ik altijd. Maar ik stam wel af van Schotten. En misschien maakt dat me juist extra Limburgs, want als er één ding typisch Limburgs is, dan is het wel migratie. Denk aan de arbeidsmigranten van nu, de Turken, de Molukkers, de Koempels van vroeger. En zelfs het allereerste begin van Limburgers komt voort uit migratie. De allereerste Limburgers waren migranten in Elslo. Limburg bestaat. Maar wat is dat eigenlijk, Limburg? En ja, wie wuurt ze eigenlijk Limburger? Dat duiken we in. In 5 afleveringen vertellen we alles over de wereld in Limburg. Hé, de wereld in Limburg. We stammen af van migranten. En dat is 7000 jaar later nog steeds terug te zien in ons familiegeschiedenissen. De oudste sporen van misschien wel de eerste Limburgers liggen hier, in het huis van de Maasvallei. En dat zien natuurlijk archeologische vondsten en daar weet archeoloog Luc alles van. Hey. Hey Frans, welkom. Dank je. En hier liggen de oudste sporen van, nou ja, misschien wel de allereerste Limburgers. Ja, dat zou ze misschien wel zo kunnen zeggen, inderdaad. Ja. Al zouden ze zichzelf zo niet Dat denk ik gezien niet. hebben. Nee. Die kwamen oorspronkelijk niet van hier, inderdaad. En deze mensen hebben ons eigenlijk geleerd wie ze boer moest zien. Ja, die hebben eigenlijk dat ganse idee en die ganse praktijk van de landbouw en het wonen op één plek, hebben die hier met naartoe genomen. En daarmee is dat vooral eigenlijk hier begonnen. Want we renden nog rond met speren van wild zwijn naar wild zwijn. En... Inderdaad, hier wonen jager-verzamelaars. En toen zijn die boeren van de bandkeramiek erbij gekomen. En na een aantal eeuwen zijn eigenlijk die jager-verzamelaars langzaamaan ook boeren geworden. Nou, boer, neem ik mee naar de eerste sporen. Het is gewoon een boven, Ja. Hier kwamen ze vanaf. Hier kwamen ze vandaan, inderdaad. De bandkeramiek begint eigenlijk aan de oostkant van de Alpen, de Hongaarse laagvlakte. En het is dan eigenlijk heel snel over een groot gebied van Europa verspreid. Dus die mensen wandelden gewoon naar Elslo, wat we nu zien. Want hier hebben we sporen van Ja, gevonden. dat deden ze niet op één dag. Daar gingen een aantal generaties overheen. Maar binnen enkele decennia zien ze eigenlijk over dat enorme gebied, eigenlijk van het Parijse bekken tot in Oekraïne, verspreidde die bandkeramiek zich binnen een paar eeuwen. En weten we dat zeker, dat die dat geweken dat niet zien, dat ze gewoon wat ze kosten hebben doorgegeven en dat de mensen die hier al woonden, dat boeren zien hebben geleerd? Dat zal links en rechts misschien ook een beetje gebeurd zijn, maar we weten met name door DNA-onderzoek, met name van die oude skeletten, dat het echt migranten zijn geweest. Wat we van die bandkeramiekers hebben teruggevonden, dat is vooral aardewerk. Keramiek, dit bijvoorbeeld. Klopt, ja. Dit is dus een van die putjes. En dus is eigenlijk heel mooi die bandvormige versiering erop. En dat is voor wat voor natuurlijk bandkeramiek. Door danken ze hun naam aan. Ja, lineaire bandkeramiek. En dat deden ze dus over grote delen van Europa. Versierden ze dat op dezelfde manier. Dus is wel regionale stijlen. Dus is er verandering door de tijd. Maar dit is hun ding. Ja, dus we zien hier de contouren van Emus, maar door leed echt Emus. Door leek, ja, echt Emus inderdaad. Ja. Dit zijn crematieresten. Dus ze houden inderdaad lui die begraven worden en degene die gecremeerd worden. Wat het onderscheid is geweest, dat weet van niet. En er nu onderzoek weet voor dat dit bijvoorbeeld de crematieresten van een oudere vrouw zijn geweest tussen de 40 en de 60 jaar. En die heeft ook nog allerlei cadeautjes meegekregen wie ze begraven. Ja, tegenwoordig doen we dat niet meer. Hè. Die geeft gewoon met een kleier aan en een graaf, maar dan kreeg ze niet allemaal spullen met. Maar toen, wauw. Dat kan aardewerk zijn geweest, voedselresten misschien. Dus Elslo heeft gans Europa wat geleerd over hun geschiedenis. En het leert ons dat dit eigenlijk de eerste Limburgers waren. Ja, absoluut. Verstoor niet meer in een lange lijn. Ja. Wie hoort deze mevrouw? Hebben we dat ook nog? Hoe de DNA? Helaas niet. Ja, misschien kunnen we er een prijsvraag aan verbinden. Maria, denk ik. Als wij allemaal afstammen van deze bandkeramiekers, dan zien wij allemaal migranten. En dat geldt dus zelfs voor mijn familie. Regionaal Historisch Centrum. Als je wil weten wat ze is, kunt ze hier terecht. Ik voel me altijd Limburger, Venloneer. Maar of mijn familie ook echt zo Limburgs is, nou, dat moet Truus weten. Truus heet erover. Truus. Hey, dag Frans. Hallo, leuk je weer te zien. Ja, we hebben je gevraagd om iets te zoeken wat met mij te maken heeft. Ja, ik heb wel wat gevonden. Ja? Mijn geboorteakte of? Nee, die is nog niet openbaar. Maar je hebt wel wat gevonden over mijn voorouders. Ja. Laat het me zien, Truus. Ja, kom, dan gaan we naar depot.
Net Tom Cruise doet dat ook altijd zo. Nou, de P. We zoeken de P. Ja, maar hier ligt het al. Oh, jullie hebben het al klaargelegd? Ja, nou, wat een we verrassing, hebben het Truus. opgezocht. Dit gaat over mij? Ja, dit gaat nou over jouw familie. Zullen we dat op de studiezaal eens gaan kijken? Ik heb er een loep bij gezocht, want er staan veel kleine lettertjes in. Ja, dat is goed. Nou, Zie ik hierboven. ja, dat is goed. Venlo. Ja. Huwelijk. Huwelijken, 1893. 1893. Voor zover ik heb kunnen vinden, is dit de oudste aanwezigheid van een Pollux in Venlo. Dus wij zijn pas Venlo's sinds 1893. Dat is eigenlijk nog niet, ja. dat is niet heel lang, Nee, dat hoor. is nog helemaal niet zo lang. Jij zegt van, ja, allemaal Venlo, ja, vanaf 1893. Zo zie je dat, hoe relatief dat allemaal is, hè? Kijk, en dan heb ik hier gevonden een huwelijk tussen Adrianus Pollux, en Maria Hubertina Jansen. Jansen. Ja. Pollux Jansen. Adrianus Pollux, oud 24 jaren, geboren te Rotterdam. Van beroep fabrieksarbeider, wonende te Venlo, meerderjarige zoon van, dat is Lambertus Pollux, leerlooier. En toestemmende in dit huwelijk en van Wijlen Putenella Johanna van Lieshout. Dus mama was dood. Mama was overleden. Nou, en dan komt de bruid, Maria Hubertina Jansen. Oud 24 jaar, geboren te Venlo, beroep zonder, wonende te Venlo. Ja. Ja. Dus wij zijn En dan Rotterdammers. aan één kant, van die kant. Maar daar is iets met het huwelijk. Oh, wat is er met het huwelijk dan? Nou, het gaat door, want het is ingeschreven bij de ambtenaar van de burgerlijke stand. Maar, Ja, dat ging niet zonder slag of stoot. Want zij is meerderjarige dochter van Peter Hendrik Jansen... die geweigerd heeft zijn toestemming tot dit huwelijk te geven. De vader wou geen toestemming geven. Romeo en Julia. En dan, de bruidegom en bruid hebben ons verklaard te erkennen en te wettigen 2 kinderen. Het een Van een mannelijke geslacht? een van het mannelijk geslacht, geboren te Wiekraat, Oké. de 26 juni 1889, aldaar ingeschreven, onder de namen Hendrik Adolf Jansen. Het tweede van het vrouwelijk geslacht, geboren te Venlo, de 2 juni 1892, al hier ingeschreven onder de namen van Maria Helena Jansen, als dochter van Maria Hubertina Jansen. Dus als jij dit niet weet, dan vind jij de goede voorvader niet terug. Want die is als een onwettig kind geboren in Wiekraat, Duitsland. En dan moet je dus nu naar Duitsland. En die is ingeschreven onder Jansen. En als het goed is... En die vader wilde niet dat toestemming geven... omdat er dus blijkbaar al 2 kinderen waren geboren. Ja, dat staat er niet. Hè? Voordat ze getrouwd Dat weten we niet. Hè? Dat weten we niet. Misschien was vader wel helemaal kirrewiet. Maar in ieder geval de kantonrechter heeft met akte van tussenkomst wel toestemming gegeven. Dat is nogal hoog opgelopen, Ja. hè, dit? Ik ben benieuwd wat daar gebeurd is. Ja. Ja. Maar ze hadden dus al 2 kinderen. En hoe dan ook, wij zijn 130 jaar Venlo's. En daarvoor waren we in ieder geval even Rotterdams. Eentje van de ene kant Rotterdams. Ja. Ik heb nooit wat met Feyenoord gehad. Nee, nou, ja. Sparta komt er ook vandaan. Hè? Oh ja, Truus, super bedankt. Ja, oké. Dankjewel. Wauw, mag ik het meenemen naar huis? Limburg is niet alleen een provincie van immigranten, maar ook van emigranten. Kijk maar eens naar dit prachtige kloosterdorp Stijl. Dat zien missietentakels over de ganse wereld uitspreiden. Het Missiemuseum is een museum dat is opgericht door de Missieorde van Stijl, de Societas Verbi Divini. Die is in 1875 hier gesticht door een Duitse priester, die dat destijds in Duitsland niet kon doen, omdat er een cultuurkamp gaande was, zoals ze dat noemden. Bismarck had een appeltje te schillen met de katholieke kerk, dus als je iets nieuws wilde beginnen, dan kon dat niet in Duitsland. Dus vrij veel Duitse missieorders zijn toen naar Limburg uitgeweken. En Arnold Jansen is naar Stijl gegaan, want dat was vlak over de grens. Het is het museum van wat de missionarissen mee terugbrachten uit de missielanden. En Arnold Jansen had zelf een natuurwetenschappelijke achtergrond. Dus die vond het heel belangrijk dat er onderzoek gedaan werd door de missionarissen.
Onderzoek op het gebied van taal en cultuur, maar ook op het gebied van biologie en geologie. En bij onderzoek doen hoorde ook verzamelen in die tijd. Maar daarnaast vonden ze het ook gewoon mooi om te laten zien aan de gelovigen, om draagvlak te creëren voor de missie en geld te genereren voor de missie. De missionarissen vertrokken naar landen waar ze nog nooit geweest waren natuurlijk. En dan was hun eerste verlof, ik geloof na 5 jaar. En velen bleven daar dan toch wel hun hele leven. Ook nu nog hebben we hier in Steyl in het missiehuis gepensioneerde missionarissen, waarvan sommigen 50, zelfs 60 jaar op zo'n plek gezeten hebben. En maar eens in de zoveel jaar een keer terug naar Europa kwamen voor verlof. Dus het was echt een vrij definitieve migratie. Zeker in het begin, waarin er heel veel ook heel snel omkwamen. Vooral door malaria en andere aandoeningen. Dus het was voor velen ook een afscheid voor goed. Het bijzondere van dit museum is dat het in 1931 is ingericht door broeder Bergmans, de conservator destijds. Die broeder die overleed 3 jaar later, in 1934. En daarna is er eigenlijk niets meer veranderd. Dus je ziet een museum zoals het destijds was. We zien hier een groot opgezet diorama, wat voor die tijd heel vernieuwend en bijzonder was. En ook omdat er een heel levensecht jachttafereel wordt getoond van een aantal leeuwen die een zebra te grazen nemen. Er zijn heel veel van dat soort plekken hier in het museum om te laten zien hoe gevaarlijk en woest die missielanden wel niet waren. En dat de missionarissen daar toch echt met gevaar voor eigen leven hun werk deden. En dat wel wat steun verdiende. Dat was toch ook wel de gedachte die erachter zat. Nieuwkomers, buitenlanders. Ze zien slecht voor ons tradities. Alles verandert door uur. Dat soort geluiden weer een gelogen straf. In Venlo. Met vastelovend. Elke dag programma ongeveer 1 uur of 19 uur opgaan. Als ze het over tradities hebben, dit is er eentje. Dit is Venlo. Dit gebeurt op 280 plaatsen in Brabant en Limburg. Maar in Venlo nu al voor misschien wel de 114e keer gedocumenteerd. Boerenbroelof. De stad, de burgers verkleed als boeren. Het feest van omkering, oei doet Pruis is overgekomen. En straks trouwen op het stadhuis 2 mensen die elkaar eigenlijk niet zo goed kennen. Die weer in de onecht verbonden. En de ganse stad zingt een liedje. We gaan maanden voorbereiding in zitten voor een kleine ceremonie op het stadhuis. En wat extra bijzonder is, de Boerenbroelof wordt dit jaar georganiseerd door de Molukse gemeenschap. Molukkers die 70 jaar in de gemeente Venlo zien. En die zijn super geïntegreerd van oorsprong Jens katholiek. En nu het voortouw en de grootste Venlose traditie die het geeft, de Boerenbroelof. Dat is super speciaal. Geen god trouwen, hè? Dat is wel de bedoeling, joh. Ja, zeker. En je doet dat op wat misschien wel de meest Venlose dag van het jaar is. Ik weet niet precies wat Venlo's is, of wat Venlo neer is. Ik voel het wel. Maar ik kan het mij goed leggen wat het echte Venlose of Limburgse gevoel is. Venlo's is niet echt Venlo's. Het is wie ze is en wie ze dit vuls. Oorspronkelijk kom ik niet uit Venlo. Maar ik ben het wel geworden. En geworden alles met wat ik doe. En het maakt niks uit in de stad als ik loop. Of maakt niks uit wat met voetballen. Alles maakt me Venlo's. Maar het is hetzelfde als het vroeg van wat is nou typisch Moluks. Ook een Venlonaar is ook een Moluk. Dus de kent Venlo neer weer? Ja, zeker. Absoluut. 100%. Het grootste bewijs is er van vandaag. Dat brengt de geschiedenis wel prachtig samen. Je ziet hij of die vader of die opa is hier gekomen met het idee ooit terug te gaan. Ja. Maar je ziet gebleven. Ja. En je ziet Venlo's geworden. Ja. Wat betekent dit? Wat hier vandaag gebeurt voor de Molukse gemeenschap in Venlo? Ik ben zelf natuurlijk een geboren en getogen Venlo's meisje. Dus voor mij is het zo kloor als een kleintje. Maar inderdaad, voor mijn opa en mijn echte pap... En als ik tegen in ogen kies, zie ik toch nog een beetje Moluks. Ja, dat is waar. Dat is ook gewoon mijn herlijk. Ik ben echt een mix. Alle goede van de moeder en de rest van pap. En ik voel me bij beide even welkom en even hartelijk. En ik voel me precies in het midden. Dus
Dat is heel fijn. En de ganzen nemen dat ook. Jullie doen ze allebei, hè? Dat zit bij ons in de familie. Het is nog een beetje moeilijk, zeg ik. Ja, toch wel, nee, maar in ook om wat. We gaan weer. Ga ik dansen truc de boel in. Ja, Dank zeker. je, dank je. Dank je, Ja. dank je, dank je. We gaan beginnen. Alle rollen die toegedeeld zien, gewoon dadelijk zingen. Een liedje met Holla die hier, ja, super simpel. Alles wat we nu gedaan hebben is eigenlijk gewoon wachten op dat moment. En als laatste het broedspaar. En dan zien ze getrouwd voor de nep. En hebben we de gemeenschap elkaar in de erfpaal. Vanavond ik dik zoek als ik niet om dik hier. Met dik gewoon ik trouwen. Eindelijk, het is zover. Wie lezen dik juist nog ontzettend knap uit. Voor de rest van mijn leven kijk ik geen naar die snoep. Hey, Superleuk. Klinkt super klein, maar volgens mij een hele mooie symbolische toespraak heen. 70 jaar nadat de moeilijkers in Venlo aankwamen, rolt de burgemeester Maleis. Ja, dat is volgens mij wat vastelovend kan brengen. In dit geval de Venlose boerenbroelof. En ze zien nog steeds gelukkig getrouwd voor de non-echt. Als de vastelovend is afgelopen, heeft ze in Venlo nog altijd het Limburgs Museum. Om zich te verdiepen in feesten, in feestcultuur, in alles wat ons Limburger maakt, inclusief het werk. 15 man om een sperjesveld. Maar ja, het is geen sperjesveld, het is groen. Dit zien aardbeien, denk ik, aardbeienplukkers, een tafereel dat ze zuur uit Noord-Limburg kunnen schriepen met de kassen. En dan zien die mensen natuurlijk arbeidsmigranten. Want ja, dat is een actueel thema. Arbeidsmigranten die op de velden van Limburg werken en die dan hier ook moeten wonen. Het leidt tot allerlei problemen. Uitzendbureaus holen die mensen zonder dat er woonruimte is. Arbeidsmigratie is super actueel, maar niet alleen iets van deze tijd. Limburg zit al eeuwen gekoppeld aan dat thema arbeidsmigratie. Vroeger, wie de grenzen nog niet zo hard waren, waar dat geen probleem. Seizoensarbeiders kwamen en die gingen weer. Maar sinds die nazistaten wat beter gevormd zien, moesten ze echt gewoon werven met dit soort buksjes. Halverwege de vorige eeuw. Om te komen werken in de minas de carbon hollandesas. Dan holen ze Spaanse minwerkers hierheen en dan luurt ze zien wie mooi de Hollandse meulen zien. Nog steeds is arbeidsmigratie een thema, ook van Limburgers die wegtrekken. Vanuit Zuid-Limburg richting andere provincies in het land. Vroeger al vanuit Limburg nog bijvoorbeeld het Roergebied om daar werk te vinden. En dan zullen ze zeggen dat Limburg leegloopt. Maar dat is niet zo. Dit soort arbeidsmigranten en andere migranten helpen om met de bevolking aan te vullen. En denk in de toekomst bijvoorbeeld eens aan de Einstein-telescoop. En wat ze dan nodig is aan gestudeerde werknemers die dat enorme wetenschappelijk project vorm komen geven. Zo haalden arbeidsmigranten de provincie levend en levendig. En ja, de arbeid zien ook lekker. In dit oude klooster aan de rand van Venlo tegen Pruisen aan wonen arbeidsmigranten. Ze zien er al, maar wie zorgen we ervoor dat ze ook in de toekomst blijven komen? Hi. Hi. Frans. Julia. Hi. Hallo. Julia, vrouw, Duitse van oorsprong, wetenschapper, Ja. maar vooral ook migrant, arbeidsmigrant. Dat is het stickertje dat wij je dan op zouden plakken. Ja, dat zou kunnen, ja. Is dat een prettig woord, arbeidsmigrant? Voor mij is het een heel neutraal woord, maar voor veel mensen is het misschien iets meer negatiefs. Ja, of misschien ook omdat het al die andere stickertjes wegduwt. Dat als je eenmaal arbeidsmigrant bent en bijvoorbeeld hier in dit klooster in Venlo zit met allerlei andere arbeidsmigranten, dat je dan vooral dat bent. Ja, arbeidsmigrant. Ja. Jij hebt onderzoek gedaan naar hoe je ze eigenlijk hier kunt houden. Hoe je kunt zorgen dat je als Limburg kunt profiteren van die hoog en laag geschoolde arbeiders. Ja, en er zijn heel veel dingen die spelen bij migratiebeslissingen. Dus het is moeilijk om te zeggen, ja, dit moet je echt doen als je migranten wilt aantrekken en behouden. Maar er zijn dingen die we wel kunnen
beïnvloeden bijvoorbeeld door migratiebeleid, andere soorten beleid, dat het een fijne plek is om te leven voor migranten en Limburgers. Want wat zeggen die migranten daarover die jij gesproken hebt? Ja, ik heb bijvoorbeeld gevonden dat migranten die zich welkom voelen, dat die eerder in Limburg willen blijven leven. Migranten willen echt ook mensen leren kennen in Limburg en vrienden vinden. Ze leren ook graag Nederlands. Limburgs is dan weer moeilijker, maar ze willen heel graag Nederlands leren. Maar die dingen zijn vaak moeilijk. Maar het is ook zo dat, en ik zie dat natuurlijk ook bij mezelf, als ik iemand leer kennen op mijn werk, een nieuwe collega komt, dan zie ik hem of haar alleen op het werk. En daarna ga ik naar huis, ga ik naar mijn gezin, ga ik de dingen doen die ik altijd doe. En de nieuwe collega die heeft misschien nog geen sociale contacten, geen gezin thuis, nog geen hobby's. En die zit dan daar na zijn werk. En, te koekeloeren. Ja. Dus eigenlijk wat jij ons adviseert, Limburgers, is als we willen profiteren, want we hebben ze nodig voor de economie, dan moeten we gewoon aardig tegen ze doen. Ja, ik heb echt ook mensen gesproken die zijn weer vertrokken omdat ze echt geen contact hebben kunnen leggen met andere mensen om zich heen. Dus ja, heel droevig. Aardig doen, dat is zo moeilijk niet. Dat gaan we doen. Dankjewel, Julia. Dankjewel. Ja, tjus. Dank je. Tot slot, en een eer om ze te ontmoeten, twee wereldbefaamde migratie-experts die altijd super nuchter naar migratie kunnen kijken. Twee broers uit Limburg. De broers Lucassen. Hey Frans. Immigratie royalty, migratie royalty. Hi. Ik zou mij normaal gesproken voorgesteld hebben als Frans Pollux Venloneer. Maar ik weet sinds kort dat ik eigenlijk uit Rotterdam kom. Eigenlijk zo 1890, 94. Oké. Dus eigenlijk ben ik een migrant. Een vluchteling misschien wel, of een arbeidsmigrant. Dat kwam dat als een shock, of niet? Nou ja, ik moest er wel even aan wennen, ja. Ik dacht, ik ben Venloos als maar toen dacht ik, ja, we stammen natuurlijk allemaal aan van migranten. Zeker. Ik denk dat pas wel, Limburg echt een migratieprovincie, mine, nog steeds. Maar klopt dat beeld wel, dat Limburg een migrant? Nou ja, voor de laatste 150 jaar zeker. Maar daarvoor eigenlijk minder. Maar dan voor Venlo en Maastricht met hele grote regimenten. Daar was een heel grote immigratie van soldaten. In Venlo op een gegeven moment de helft van de bevolking rond 1750. En in Maastricht ook wel, soms een derde van de bevolking. Dat waren dan Hollanders? Nee, die kosten overal vandaan komen. Want de soldaten worden meestal, zeker voor 1800, voor 1824 worden beroeps. Dus die kosten overal vandaan komen. Komen heel veel uit Pruisen, uit Zwitserland. Frankrijk kosten ze ook komen. Nee, dat was ik zou maar zeggen, een soort vreemdelinglegioen. Ja, maar dat waren de enige. Want het is niet zo dat we overspoeld worden door arbeidsmigranten in die jaren en die eeuwen. Voor 1880 niet zo. Nee. En dat kwam omdat er hier eigenlijk niks te horen viel? Nee, er was nauwelijks industrie. Veel kleine boren. En ja, er was niet veel arbeid voor nodig, zeg maar. Nee. Dus anders dan natuurlijk in Holland met steden als Amsterdam en Rotterdam. En het sentiment wat heerst dat het de afgelopen jaren of decennia toch allemaal erg veranderd is en dat het niet meer uit Limburg is wie het vroeger was. Is dat puur sentiment of is dat ergens? Dat is zo, maar dat is overal zo. En dat is door de hele geschiedenis zo. De mensen blijven nooit hetzelfde, streken blijven nooit hetzelfde. Dat geldt voor alle steden. Dat geldt ook voor ons. Wij zijn allebei in mei al geboren. Als ze nou in mei al kunnen, zo komen mensen met de carnaval, komen met de familie nog terug. Ja, dat is ook niet meer het meijel. Ja, met de kieverloed. Ook niet meer het meijel van de jaren 60, hoe ik op de Liegerschool zo. Stel, de ambieert het strengste asielbeleid ooit in te voeren. Kan dat wel zonder die economie? Nou ja, het is in elk geval nou dat de partijen die migratie willen beperken, die gewoon geen arbeidsmigratie beperken. Dat was voor het Westland en ook in de buurt van Venlo en Noord-Limburg zo zijn de belangen wie te groeien. Wie trekken het gaan niet zonder die migranten? Nee. De Nederlandse gespecialiseerde landbouw zou het niet zonder arbeidsmigranten nauw kennen. Alleen in Limburg al 60.000, uit Polen, Roemenië, Hongarije, dus uit Oost-Europa, is 60.000 heese arbeidsmigranten die hoe de land- en tuinbouw op drieft.
Dus als ze die allemaal in één klaat zo wegtoveren, ja, dan stort het natuurlijk helemaal in één. En de kinderen van kunnen zeggen, nou ja, misschien moeten we maar eens ophouden met die kassen en zo. Dat kan. Maar dat huur ik nog geen enkele politicus zeggen. Nee. Dus we zitten op zo'n golf en het zal ook weer minder weren en dan wordt het weer meer. En dan ja, was een historische noodvraag. Wij hebben niet geleerd om de toekomst te voorspellen. Wat zund. Als kind vindt ze dat geweldig. Nu is het gezegd, dus nu is het zo. La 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 la.